De selectie van Cambuur werkt het heel rustig aan naar de beslissende wedstrijd in Zwolle. Er heerst het ontspannen niet. Dan wordt er een skoft praat door de trainers. De selectie zit erbij en harket. Wordt het seizoen van Cambuur maar nog een week verlengd of houdt het 9 maanden op? Dat is de grote vraag die het elke niet in het waande houdt. Maar er binnen meer vragen. Begint onvierder Sander van der Heijden bij Gelieks in de basis. Arone Toonsje voelt hij na 20 minuten in en wie hij beslissend. Uit zijn paaske maakt Mark de Vries de winnende goal. Voorzichtig vregen we trainer Alfons Arts hoe het komt met de opstelling. Is er een reden om het elftal te wijzigen? Er is weinig of geen reden, nee. Gaan jullie het elftal wijzigen? Dat zou best kunnen. Maar je zou ook het elftal kunnen laten staan. Daar worden we net volle wiezer van. Misschien dat Sander van der Heijden zelfs meer duidelijkheid jaken. Ik denk dat het verstandig is om het even tot morgen af te wachten. Het begint nou leuk te worden, dus het begint een beetje op Champions League te lijken, hè, deze taferelen. Maar nee, we zullen morgen zien wie er speelt. En we spelen in ieder geval met 11 man, dat is zeker. Om Zwolle net wiezer te maken dan het al is, wordt er niet prijsjoen. Wist is wel dat Leon Heesen weer op de bank begint. Hij kon Toonsje 10 minuten nooit waan. De verdediger komt waarom van een hamstringblessure en het is al heel wat dat hij er nu al weer bij is. Ja, nee, zeker. Ik bedoel, ik kan nog een hele wedstrijd spelen, maar ik heb toch 4 weken gemist. Maar die 10 minuten, dat smaakt absoluut naar meer natuurlijk. Dus dan gaan we maar zien wat de volgende wedstrijd voor mij gaat opleveren morgen. Ja, wat heb je zelf gedacht? Mijn seizoen is voorbij. Ja, in eerste instantie wel. Er wordt tegen 4 tot 6 weken bij eruit. En nogmaals, de play-offs is hartstikke mooi, maar als we eruit liggen, dan had ik wel zoiets van, dan zal het in ieder geval klaar zijn. En dan hoop je nog op die volgende ronde. Maar dat ik er zo snel bij ben, is natuurlijk nog mooier. Tegenstanders volle mat winnen om terug te gaan. Van Cambuur is een liedspul al genoeg. Mocht het 2-1 voor Zwolle worden, dan volgt een verlenging. Ook dat jet de mogelijkheden, want beide ploegen binnen on elkaar wegen. Van der Heijden doort al een beetje op de zaken vooruit erin. Ik heb volgens mij woensdag gezegd, degene die deze tweestrijd wint, die gaat promoveren. Daar sta ik nog steeds achter, die uitspraak. Dus goed, en daarna zien we wel wat er dan gebeurt. Maar dan gaat het besef wel bij iedereen komen dat het echt kan gaan gebeuren. Cambuur kan in Zwolle in elk geval rekenen op de stiepen van 9 bussen vol supporters. Dik 400 man komen er mooi en zij hoop je op vuurwerk.